Van heeft een plan. Ons doel? De rol van de apotheker in het Vlaamse gezondheidslandschap versterken. Hoe gaan we dit doen? We werken rond 7 grote focusdomeinen. En elk focusdomein wordt getrokken door een operationele coördinator en iemand van onze raad van bestuur. In 100 seconden gaan we uitleggen hoe onze 7 focusdomeinen eruit zien. De eerste lijnzones worden steeds belangrijker. Als sector organiseren we ons lokaal en zetten we in op de oprichting van een kringwerking in elke eerste lijnzone. Daarnaast blijven we onze apothekers in de zorggraden ondersteunen en zetten we ook ons project Savassa verder. Het focusdomein MFO richt zich op het overleg tussen artsen en apothekers. Met het VAN-netwerk willen we deze overlegmomenten meer stimuleren. Kwaliteit is een hoeksteen van de eerste lijnzorg. Met het focusdomein werken we dan ook mee aan de ontwikkeling van kwaliteitsindicatoren. Een van de bekendste focusdomeinen is wellicht vaccinatie. We maken werk van de implementatie van vaccinatie in de apotheek, waarbij we ook de evoluties op wetgevend vlak opvolgen, als ook de campagnes rond COVID-19, griep en andere vaccinaties. Een belangrijk thema van het focusdomein digitalisering is het gedeeld medicatieschema. Als VAN blijven we streven naar een werkbare oplossing. Onze apotheeksoftware is een belangrijke tool voor het data- en populatiemanagement. Als apothekers spelen we een belangrijke rol in de medicatieoverdracht bij de opname in of het ontslag uit het ziekenhuis. Als VAN blijven we hameren op een performante transmurale gegevensdeling. Daarnaast hebben we ook aandacht voor de rol van de apotheker in de woonzorgcentra. We organiseren opnieuw onze maand van de preventie, waarbij we dit jaar focussen op huidkanker en de preventie daarvan. Verder blijven we inzetten op de rol van de apotheker, bijvoorbeeld als doorverwijzer in de pilootprojecten rond bewegen op verwijzing of bij de begeleiding van COPD-patiënten in ons ademproject. Wil je meer weten over onze focusdomeinen? Neem dan een kijkje op onze website. Daar vind je per focusdomein een overzicht van al onze projecten.